De landelijke lerarenstaking van 15 maart zorgt ervoor dat het ook rustig is in de klaslokalen van Altena. Maar niet overal, zoals hier in Waardhuizen, waar de kinderen en leraren een lawaaiactie houden om aandacht te vragen voor de problemen in het onderwijs. Er wordt hier vandaag niet gestaakt. Nee, er wordt niet gestaakt als zijnde dat we de deur op slot draaien en dat we geen onderwijs bieden voor kinderen. Maar we willen wel graag de actie ondersteunen in de zin van dat we heel veel lawaai gemaakt hebben net met de kinderen. Dus aan de bel getrokken hebben en aandacht gevraagd hebben voor wel de problemen die er in het onderwijs zijn. En dan bedoelen we met name de hoge werkdruk en toch ook wel de toekomst van ons hele mooie beroep. Van zijn er straks nog wel voldoende goed opgeleide mensen die les willen geven aan kinderen. Dus in die zin ondersteunen we de zorg wel. Maar we vinden het eigenlijk een beetje een oneigenlijk middel om dan maar de deur op slot te doen. En eigenlijk de ouders op te zadelen met het probleem. De ouders hoefden niet per se inderdaad hun kind thuis op te vangen. Nee, precies. We hebben andere jaren hebben we ook wel eens een ludieke actie gedaan. Dat we voor de voedselbank bij een plaatselijke agrariër wortels en aardappels en kroten zijn gaan rapen. En die bij de voedselbank zijn gaan brengen. Dat was nu eigenlijk een beetje te kort dag om dat allemaal nog te organiseren. Maar zoiets wat toch heel veel aandacht vraagt. Waarbij we ook bij ouders en bij de pers en andere mensen toch aandacht vragen voor deze problematiek. Vonden we wel een hele geschikte actie.